Vooraf krijgt wereldkampioen Mario de Klerk de meeste voorkeurstemmen als favoriet. Maar er zijn ook nog een paar andere stemmentrekkers die wat graag zich willen tonen in dit kampioenschap. De eerste die een tandje bijsteekt is Ben Berde. Hij neemt een kleine voorsprong op Nijs, de Klerk, Welles, Daalmans en Van Toernout. Halfweg vallen Daalmans en Van Toernout af. De kansen van de Klerk stijgen, want op dit parcours is niemand in staat om hem uit de wielen te rijden. En toch verdwijnt de Klerk uit de kopgroep na pech. Hij verliest een halve minuut en op deze snelle omloop is dat niet te overbruggen. Nijs valt in de zandbak, maar Welles, Berde en de teruggekeerde en verrassend sterke Daalmans halen daar geen voordeel uit. Voor deze drie is het kampioenschap een ontgoocheling. Vervecke zal vijfde worden, Van Toernout zesde en de Klerk pas zevende. Voorin maakt Bart Welles een klein foutje op de trappen. Het kost hem nauwelijks enkele seconden, maar hij verspeelt daar wel zijn kansen op de titel. Nijs gaat intussen fors door. Berde probeert aan te klampen en Welles krijgt het gaatje van amper 6 seconden niet meer dicht. Nijs wil niet dat Berde nog terugkeert, want in de spurt wordt het hoe dan ook een dubbeltje op zijn kant. Maar Berde keert wel terug en er wordt gepraat. Nijs wordt zenuwachtig, want Berde wil niet meer overnemen. De laatste bocht beslist over winst en verlies. Nijs neemt een paar meters en wordt de nieuwe Belgische kampioen voor Berde en Welles. Voor Sven Nijs is het zijn tweede nationale titel. Ja, ook in 2000 was Sven Nijs al Belgisch kampioen. In Wilsbeke was Nijs vanmiddag al aan zijn 14e overwinning toe deze winter. Het is uiteraard veruit zijn belangrijkste. Ik heb deze overwinning niet gestolen. Ik heb de man die het meest is aangevallen samen met Berde. En ik wist dat als ik de laatste bocht perfect nam, dat het zeker geen sprint ging worden. Ik heb nog heel veel met hem gepraat om te zeggen dat we alles moesten geven. En ik zeg aan de laatste 500 meter, zeg, en nu is het hard tegen hard. We zullen wel zien en het is gelukt. Ik heb er een hele week in geloofd. Ik heb de perfecte conditie. Nooit was ik beter op dit moment. De perfecte gezondheid. Alles zat mee. Ik geloofde gewoon in mezelf. Ik had echt voor een stunt gezorgd. Hier vandaag, ik had gisteren mijn haar grijs geverfd, gewoon voor de show. Het zit allemaal mee. Een kindje gekregen een paar maanden terug. Mijn vrouw is gelukkig, mijn familie is gelukkig. En ik ben de gelukkigste man op de wereld. En nu zweef ik eventjes. En morgen sta ik terug met mijn beide benen op de grond. Na een feestje allicht toch. Wereldkampioen Mario de Klerk en Bart Welles zijn de voornaamste verliezers van de dag van het kampioenschap. Welles haalde nog net het podium. De Klerk werd, zoals gezegd, pas zevende. Maar Ben Berden zal wel het meest ontgoocheld zijn. Hij sneuvelde immers pas in de laatste rechte lijn. Oh, ik ben weggeschoven de laatste bocht. En niet wij. Nee, ging nog wel uit. Ik schuif weg en ja, zoals gebeurd. Jongens, dus in de tent doen, alstublieft. Goed, kom. Want hij Nijs was ook als het prins zou zijn dat hem geklopt ging zijn. Dus hij heeft alles of niks gedaan. En voor hem was alles, voor mij was niks. Ja, de sluiting van mijn achterwiel ging open. Ik had even met mijn achterwiel de radar aangeraakt. En ik dacht eerst dat ik lek was. Toen ik het helemaal besefte, was ik al wel verdronken eigenlijk. En mijn achterwiel ja, dat was er volledig uit. Hoeveel tijd verloor je daarbij? Oh, ik denk wel 30 seconden of zo. Ja, ik wist meteen dat het gedaan was. Voel je de beste man in koers? Ja. Dus Sven zal ook wel goed geweest zijn, want anders zijn we met allemaal even met z'n drieën niet weg. Maar ik denk dat ik een van de beste was. Zeker niet te zeggen de beste. Ik heb in ieder geval mijn best gedaan vandaag. Als de omloop een beetje bereidbaar is, dan kan ik wel meedoen voor een bepaalde plaats. Maar de voorbije weken worden omlopen een beetje te lastig. En Monopoly is ook een heel snelle koers, dus dat zou me normaal gezien in principe moeten liggen.